Hoi allemaal, dit is Jip, de kanarie van buurman Hendrik. En die mag vannacht een nachtje bij mij logeren. En omdat het dierendag is, krijgt hij van mij iets extra's. Een lekker stukje appel. Jip, kijk eens. Kom, Koos, pak de stok, Koos. Pak de stok, Koos. Pak de stok, Koos. Hé, Gijs! Heb je de hond van de boer uitgelaten? Koos, ga zit. Zit, Koos, zit. Oh, Koosje. Ja, en we hebben ook samen met de bal gespeeld, juffrouws. Wat leuk, Gijs. Ja, en, ik ben naar de groenteboer geweest. Wil je Koos even beet houden? Ja? Dan, Koos. we hebben namelijk allemaal wortels gehaald. Wortels. En paprika's. En die gaan we dan aan de dieren geven vandaag. Omdat het natuurlijk dierendag is. Dat zullen de dieren heel fijn vinden, Gijs. Ja, en we hebben ook nog deze gehaald. Oh, Gijs. Nee joh, die is niet echt. Het is een nepmuis, die is voor de poes. Nou, dat zal de poes heel leuk vinden. Krijgt jullie dier ook iets extra's, omdat het dierendag is? Iets lekkers of een leuk speeltje? Veel plezier alvast en tot de volgende keer. Dag!